dragon. And here it is. Heb ik niet warm in valt mee. De zon schijnt er niet zo fel. Dat scheelt echt. Maar ik mag er wel eens uit en dan ga ik vliegen. Ja. Heb je die ook zelf gemaakt? Ja. Helemaal de ontwikkeling van uit een kristalletje. Dit is een kristalelfje. Ja, zo groeit het. Ja, ik ben al zo creatief. Geef het dan maar terug aan mevrouw. Geef het maar terug aan mevrouw. Zeg maar, ik mag zeggen, dankjewel. Oh, je kan goed draaien. Wauw. Zal ik er weer eens in gaan zitten? Kijken waar we naartoe gaan. Jullie willen eens echt elf willen zien? Kom maar eens kijken. Dat is wel lekker cool, hè? Mooi, hè? Moet je eigenlijk een keer door het glaasje kijken. Dat is een echt elfje. Zo zien echte elfjes eruit. En ik heb nog meer soorten elfjes. Dit is een insectwezentje. Dat is echt een aardewezentje. Die heb ik ook gevonden toen we door de ruimte gingen reizen. En heb ik dit nodig om ze te kunnen zien. Dat is mijn derde oog. Dan kan ik alles veel beter zien. Want niet alle wezentjes kan je goed zien. Niet iedereen kan ze zien. Sommige zijn onzichtbaar. En dan heb ik dit oog nodig. En nog meer kijkglaasjes. Kijk. Daar kan ik veel beter mee kijken. En dan doe ik het onderzoek hier naar al mijn wezentjes. In deze oog, kijk. Dat is een wezentje, dat begint al uit te schieten. Net als een plantje. Want eigenlijk zijn plantjes ook levende wezentjes.